ook weer een stukje filmmuziek. Chariots of Fire. Dat is gebaseerd, de film in ieder geval, op een echt gebeurd verhaal van Britse atleten die zich voorbereiden op de Olympische Spelen van 1924. Dat is dus echt geleden. Die waren trouwens in Parijs. Dit is een imposant stukje muziek en dat vergt ook de uiterste concentratie van de harmonie. Nou heeft de harmonie hier solisten bij uitgenodigd. En volgens mij moeten ze van de rechterkant hier komen. Ik weet niet of ze al helemaal klaar zijn, deur gaat open. Twee solisten. Ah, kijk eens. Zou ik moeten helpen? Edel hulp. Ah, kom verder. Meneer Guillaume. Kom even verder, meneer. Dag. Good evening. Good evening. Meneer Guillaume, kunt u de... you speak the Knights of America, of niet? Of not? From France, yes. Oh, ja. Oei. Ik denk dat everything now walks in de soep hier vanavond. Oei. Now breaks my wooden shoe. Ik dacht echt dat hier meneer Guillaume. Ah, dat is natuurlijk meneer Guillaume uit Horse Amerika. Yes. Yes. Ah, dan kan ik ook een beetje niet zo Engels praten. Meneer Guillaume het Guillaume het nog een partner, hulp bezig. Een mooie man. Een mooie man komt uit Canada. In Canada praten ze ook Frans. Yes. Wacht even, let op. Soyez le bienvenu aux Pays-Bas. Voulez-vous parler musique? No. Non. Ok, parce que c'est le ton qui fait la musique. Oké, ik weet absoluut niet wat ik aan het zeggen ben, maar het klinkt wel Frans, hoor. Hier is een zin. L'anglais n'est pas parlé au Canada. Praten ze in Canada niet ook Engels? Yes. Yes. Oh, heerlijk. What's your name? Mac. Jongens, ik weet niet of jullie dat weten, maar ik weet dat wel. Maxine, hoe zegt je dat ook alweer? Maxine Clean Mother is voorzitter of de harmonie. Toch? Yes. Ja, allemaal begrepen. Ja, we moeten een beetje hebben. Nou ja, ik houd mijn hart vast. Ik denk dat we het doen met 2 fingers in the nose, het optreden. Ik zou zeggen, ja, heel veel succes. Geert, ook heel veel succes met het nummer. Ja, het nummer komt. Chariots of Fire van Vangelis.
dames en heren, je gaat het natuurlijk gezien. De solisten hier waren Mr. Guillaume, Mr. Wim van der Koelen en laureaat 2021-22 en Mac. Kei leuk gedaan, jongens. Dan mogen jullie aan de kant weer het podium verlaten. Consumptiebonnen, van even aan Ron. Zeg maar dat dat morgen van Sjaak en Gedien. Dankjewel, hè.